Alleen bij mensen en olifanten bestaat er zoiets als de menopauze. Bij alle andere soorten sterven de vrouwtjes zodra ze niet meer vruchtbaar zijn en hun laatste jong hebben grootgebracht. Het lijkt me ook niet te doen, werken met een opvlieger. Of met van die bloedingen. Stel je voor, je bent advocaten en je houdt een pleidooi met een vuurrode boei. Geen mens die je gelooft. Een vriendin van mij die was stewardess bij de KLM. En gedurende de hele overgang stond ze vechtend tegen die opvliegers op 10 kilometer hoogte. In de business class, zwetende, Franse kaas uit te serveren. Ze had zulke opgezwollen benen, ze kon nauwelijks nog door het gangpad. En op intercontinentale vluchten moest ze zich verschonen aan een wastafel ter grootte van een zeepbakje. Actrices hebben tijdens het spelen natuurlijk ook wel eens last van een opvlieger. Ja? Die integreer ik in mijn spel. Goedenavond en hartelijk welkom bij Hormonologen, een voorstelling over de overgang. Je wordt er dik van, maar het wordt je van stoppen met roken ook. Hè? En je taille verdwijnt, die zie je ook nooit meer terug. Dus laat me nog heel even in mijn vrouw zijn illusie leven. Zijn de hormonen. Wauw. Go, girl. Go. Wat ben jij aan het doen? Mijn jongste dochter. Ga je zo? I feel good. I knew that I wouldn't. Dan ben je helemaal niet meer bezig met opvliegers. Dan ben je bezig met de liefde van de golven van de zee. They just come. And go. Come. And go.